Het wordt het nieuwe zwarte goud genoemd. Fijnstof van onder meer koolstof en graniet. En dat is precies wat Asbury maakt. Het Amerikaanse bedrijf heeft vestigingen over de hele wereld, maar in Europa nog niet. En daarom opende het in december een fabriek in Maastricht om de Europese markt te veroveren met koolstof- en granietproducten. We krijgen grote producten aangevoerd in deze vorm. Dat wordt op diverse manieren vermalen tot poeder en gebruikt in diverse toepassingen in de wereld. Elektrodes, remvoeringen, ook de mascara van de dames, smeermiddelen worden gemaakt. De nieuwe technologie wat toegepast is in piepschuim. De opzet lijkt geslaagd, want de vraag is zo groot dat de productielijn nu al overbelast is. Het bedrijf gaat daarom binnenkort een nieuwe bouwen. Een investering van enkele miljoenen euro's. Dit wordt ook een productiehal en hiernaast gaan we uitbreiden met productie. Dus we hebben eigenlijk alle ruimte die we kunnen gebruiken, die gaan we ook gebruiken. De uitbreiding is ook goed voor de werkgelegenheid. Op dit moment werken er 26 mensen bij het bedrijf en dat aantal zal verdubbelen. Vooral in de productie. Maar het vinden van personeel is niet zo gemakkelijk. Vooral de omstandigheden schrikken mensen af. Normaal stoft het niet zo erg, maar zodra er iets misgaat, dan kan wel eens de stofwolk komen. Dan doen we of de maskers op, of we gaan even naar buiten en wachten tot het gezakt is. Maar de meeste, dat je zo zwart wordt, dat is meestal van monsterpakken. Maar op zich, als je dat voorzichtig doet, is dat niet zo schadelijk. Je moet er niet bang zijn voor een beetje viezigheid. Nee, daar moet je niet bang voor zijn. Nee. Nou, we zitten nu op dit moment op 26 medewerkers. Over 5 jaar moeten we op 75 zitten, plus een aandeel op de Europese markt tussen de 40 en de 45%. Asbury begint na de bouwvak met de uitbreiding van de Maastrichtse vestiging.